Vanwege de opname van de Reza op de rassenlijst heb ik van Solana een kunstwerk gekregen. Nou, hier gaat het toch om, hè? De Reza is toegelaten op de rassenlijst. Ik ga nog eens even uitleggen hoe dat hele kweekproces in elkaar zit. Ik begin met uitzoeken van ongeveer 30 verschillende ouders waar ik mee wil gaan kruisen. In het verleden waren dat veel rassen en materiaal bij anderen vandaan. Nu zit ik op een niveau dat ik bijna alleen maar eigen materiaal gebruik. Daar maak ik kruising uit. Daar oogst ik zaad van. En daar probeer ik ongeveer 40 verschillende kruisingen probeer ik het volgende jaar van uit te zaaien. Dan zaai ik er ongeveer 6000 tot 8000 uit. Waarvan ongeveer 1500 tot 2000 zaden bij BioImpuls vandaan komen. Een gezamenlijk project. Die plantjes, daar selecteer ik al behoorlijk sterk in. Daar hou ik ongeveer 2500 knolletjes van over. Ik bewaar maar 1 knolletje per plant. En die gaan dan bij elkaar per kruising in een bakje. Dus dit is allemaal materiaal van 1 vader en 1 moeder. Alle knolletjes zijn verschillend. Dit is een andere kruising. En wat Phytophthora betreft, dan selecteer ik meteen op Phytophthora, dus vandaar dat er zoveel afvalt. Vandaar dat ik maar dit overhoud. Het jaar erop, dan selecteer ik weer streng. Dan blijven er ongeveer 300 over. Dus dit is per plant zitten ze nu in een zakje. Hier weer bij elkaar gebonden per kruising. Die 300, die poot ik weer uit. Dan zet ik 4 voor pootgoed, 4 voor consumptie. En als dat erin kan zitten, 1 knol voor Phytophthora. Op een Phytophthora proefveldje. Zo ziet de oogst dan uit. Ik heb hier het pootgoed van die 4 planten. Hier de consumptie, maar daar zijn al allemaal monsters uitgehaald. Voor koken, bakken en voor blauwschudden. Dus vandaar dat er al hier niet zoveel meer ligt. Tijdens het pootgoed rooien, dan maak ik al een behoorlijke scheiding. Met consumptie rooien bewaar ik alles wat ik voor pootgoed ook bewaard heb. En dan ga ik in de winter dat allemaal uitzoeken en beproeven. Dat heb ik allemaal laten zien in de vorige video's. Uiteindelijk hou ik er ongeveer 50 van over. Die komen dan in wat dan de derdejaars heet. Dan zet ik dan 12 planten voor pootgoed, 8 voor consumptie en weer eentje voor Phytophthora onderzoek. Oogst ervan, dat ziet er dan ongeveer zo uit. Pak je pootgoed, bak je consumptie, waar ik weer allemaal proeven mee doe. Van die 50 blijft er ongeveer 30 over. Dat is best veel, maar dat is natuurlijk omdat ik in die tweede jaar al een strenge selectie gemaakt heb. Van die 30 zoek ik de mooiste uit. Die gaan extern beproefd worden bij verschillende bedrijven. Afhankelijk van dat bedrijf kan het wezen dat ze weer terugkomen bij hun in de derdejaars. Dus dan heb ik eigenlijk een jaar verlies. En er zijn ook bedrijven die zetten het veel ruimer op.
Die zetten ze meteen op spootgoed en consumptie. Op consumptie vaak op meerdere plaatsen. En soms ook meteen al naar het buitenland toe. Dan wordt het een afvalrace, door de jaren heen. Ieder jaar worden de beste weer aangehouden. Er worden allerlei onderzoeken gedaan wat de resistenties betreft. En dan gaan ze op een gegeven moment ook naar het buitenland toe. Op grotere schaal, grotere beproevingen. En als ze dan door de jaren heen daar doorkomen, dan wordt er op een gegeven moment besloten, we gaan het aanmelden. Ondertussen wordt er ook al vermeerderd. Soms miniknol opgezet. Als ze dan aangemeld worden, dan gaan ze naar de Raad van de Plantenrassen. Dan gaan ze naar cultuur- en gebruikswaardeonderzoek. Dit duurt 2 jaar. Ze worden dan bekeken op rasechtheid, zuiverheid en er worden heel veel dingen beschreven. Wat bloemen, loof, aardappelen. En er worden een aantal onderzoeken gedaan naar bepaalde resistenties. Als ze daar dan doorkomen, dan komen ze op de lijst. Dan wordt een kwekersrecht verleend. En ze komen in het rassenregister. Er staat dan ondertussen ook teelt bij een aantal telers. Die pootgoed telen. Het bedrijf die bepaalt bij wat voor telers dat het spul komt te staan. En die mag het ook als enige verhandelen. En dan gaat er van de pootgoedteelt van alles wat er gecertificeerd wordt door de NAC, wat als pootgoed afgeleverd wordt, dan gaat er een klein percentage, licentie heet dat, gaat het naar gedeeltelijk wordt het verdeeld over het handelsbedrijf en de kweker. Die licentievergoeding is om het kweken te betalen en te zorgen dat het kweken door blijft gaan. Om nieuwe rassen te blijven ontwikkelen. Het doel is natuurlijk om uiteindelijk een ras te kweken waar de afzet goed van wordt. En dan gaat er voor iedere kilogram als pootgoed gaat er een paar cent naar de kweker toe. Er wordt in Nederland meer uitgegeven aan kweekwerk als dat er aan licentie binnenkomt. Dus dat is ook wel nodig dat het zo is. En hier kunnen ze in het buitenland weer mooie aardappelen van telen. Belangrijk voor de voedselvoorziening. Nu is dit de simpele manier, maar in de praktijk komt het er vaak op neer dat in dit stadium, 3e of 4e jaars, dat die weer gebruikt worden om te kruisen met weer anderen, om weer nieuwe resistenties in te kweken. En dat is een doorlopend proces. Zo ben ik ongeveer 20 jaar geleden begonnen met kruisen met de Sarpomira. Toen de tijd sterkste ras tegen Phytophthora. Een nakomeling daarvan gekruist met Bionica, wat toen ook een sterke was. Daar weer een nakomeling van met de Alouette. En daar is dan uiteindelijk de Reza uit voortgekomen. Kan je wel zien, we zijn allemaal afhankelijk van elkaar. Om uiteindelijk tot een goed resultaat te komen. Er is dan ook een regel dat als iets op de rassenlijst staat, dat iedereen er vrij mee is om daarmee te kruisen, om gezamenlijk naar een hoger niveau te komen. En daar heb ik natuurlijk ook dankbaar gebruik van gemaakt. Nu zou er in theorie 4 genen in kunnen zitten in die Reza, maar uiteindelijk zijn er 2 aangetoond. Maar dat is kweken. Maar het is wel mooi, want die Sarpomira hebben ze dan alleen R8 aangetoond. Maar er zit waarschijnlijk meer in die ze nog niet herkennen. Dus wie weet.
Bedankt voor het kijken.